De Limburgse landbouw is van oudsher een belangrijke economische activiteit in onze provincie. De land- en tuinbouwsector is goed voor 13.900 jobs, waarvan 8.400 vaste en 5.500 tijdelijke. Daarom wil het provinciebestuur via haar beleid kiezen voor het ondersteunen en ontwikkelen van een economische, innovatieve en duurzame landbouw. Voorheen was hier dus landbouw. Het was hier een heel rijk landbouwgebied, vandaar de naam Boterakker. Vandaag is het ontgrind en zijn we dus terug bezig, zoals je ziet, met het opspuiten van het gebied, het afwerken van het gebied. En zodra het gebied afgewerkt is, kunnen hier de nieuwe land- en tuinbouwbedrijven verschijnen. En dit onder de naam Agropolis. Wel, dat zou een site moeten zijn waar wij het voedsel van de toekomst met ook de technieken van de toekomst laten ontwikkelen. Absoluut vernieuwend, maar dan ook onder de koepel Cleantech en de koepel duurzaamheid. Het moet echt toekomstgericht zijn, innovatief zijn. En dan kan dat gamma gaan van landbouw, tuinbouw, aquacultuur, algencultuur. Dus heel de gamma van mogelijkheden kunnen hier aan bod komen. De provincie Limburg ondersteunt Agropolis door te helpen in de terreinontwikkeling, door potentiële investeerders te informeren en door te verwijzen. Wel, je ziet dat wij nu bezig zijn met de infrastructuurwerken. De opvulwerken die zijn eigenlijk zo goed als beëindigd. En nu beginnen we dus met, normaal na de winter, met de wegeninfrastructuur, maar dan in 2 fasen. De eerste contacten met de mogelijke investeerders zijn al gelegd. Concreet is al één bedrijf bezig, Fish2Be. Het is een snoekbaarskwekerij, maar er zijn nog een aantal bedrijven die zich voorbereiden om hier op deze site zich te vestigen. Onder andere de 2 machineringen van onze gemeente Kinrooi, die gaan dus hier samen één groot machinepark uitbouwen. Maar dan met machines voor de toekomst, GPS-gestuurde machines, maar dus ook wietmachines op zonne-energie. Dat soort innovatieve landbouwmachines zijn dan hier te huur voor de landbouwers. Ook zal de provincie vanuit het Groente-Innovatiefonds het grote potentieel aan groenteteelt in het noorden van onze provincie versterken. Zo is bijvoorbeeld ook groenteverwerkend bedrijf Nolico uit Bree blij met de komst van Agropolis. En hier Kinrooi, waar we op dit moment zijn, dat is eigenlijk een beetje onze achtertuin die heel belangrijk is voor de grondstoffenvoorziening van Nolico. Bij Nolico werken 650 mensen in het bedrijf dan en wij werken samen met 310 telers. Contracttelers, telers waar we elk jaar teelcontracten voor verschillende groenten mee afsluiten. En waar het zaaien en het oogsten vanuit onze landbouwafdeling gecoördineerd wordt. In Kinrooi alleen al wordt 10% van de contractteelt gerealiseerd. Als we dat een beetje in een groter geheel bekijken, dan kunnen we zeggen dat in de beide Limburgen, want we werken natuurlijk over de landsgrenzen heen, dat wij daar 80% van onze contractteelt realiseren. En het overige gebeurt dan voor een stuk in Wallonië en in Duitsland. Agropolis is niet zomaar een gewoon bedrijventerrein, maar een broedplek voor het uitwerken van innovatieve landbouwprojecten om vanuit deze voor Vlaanderen unieke incubator de technieken verder uit te dragen naar de andere landbouwbedrijven in Vlaanderen.